Turner Epke Zonderland zit begin 2011 prima in zijn vel. Ek is hij daar een nieuwe uitdagings. Liek als het invieren van een nieuwe combinatie die nog niet eerder vertoond is. De Cassina Coleman. Ja, een Belg bijvoorbeeld die zei dat is echt een zotte combinatie. Die zo, dus in eigen taalgebruik. Maar ik denk ja, de internationale turnwereld die zal er wel verbaasd wezen, denk ik. Want het is gewoon qua moeilijkheid. Het makkelijkste element is een A. En het moeilijkste is een G. Dus de A, B, C, D naar een G. En op rekstok, nou ik kan maar één element bedenken dat een G is. Dat is de Cassina. En die combineer ik met een F. Dus dat binnen eigenlijk de twee moeilijkste elementen die er binnen op rekstok, die dos ik nog eens andere. Dus nee, dat is wel iets indrukwekkends inderdaad. In februari wil hij voor het eerst de Cassina Coleman onder publiek zien litten. Maar op het allerlaatste moment kiest er toch voor zekerheid. Die combinatie had ik net, dat scheelt die wat zien. Maar ik heb mijn oefening gewoon uitturnen. En dat houdt wel zeker niet voor bijvoorbeeld een kwalificatiewedstrijd op een WK. Is het prima, daar is die combinatie nodig. En dus we wisten dat eigenlijk een stukje zekerheid die mij kan inbouwen. Een paar weken later in Parijs op een wereldbeker slag het de combinatie wol. En zet Epke Zonderland de turnwereld op een kop. Het is natuurlijk fantastisch. Er zitten daar 11.000 man en die gaan helemaal uit hun dak als de jongens een oefening draait. De oefening met de Cassina Coleman wil Epke Zonderland op het EK op een nijsje litten. Al is het geen must dat het dan slaggert, want de echte druk leidt volle letter dit dier op het WK. Het is inderdaad net nodig om Europees kampioen te worden, maar ja, ik heb een oordoel dit jaar, dat is kwalificeren voor de Olympische Spelen op het WK en dan heb ik hem wel nodig. Dus daarom wil ik dit toernooi al gebruiken om het een keer te proberen. En dat brengt dus dan weer om naar Fjouwerlien, want doest die Epke Zonderland voor eenzelfde opdracht. Daar werk je naar de Olympische Spelen. Maar er zijn grote verschillen. En het grootste verschil met doel is Epke Zonderland zelfs. Nou, dat hij iedere dag toch weer alles op kan brengen om die ongelofelijke skills, zo noemen we dat dan maar, eruit kan halen. Ondanks zijn pijntjes en zijn blessures. Dat is heel knap. En dat is genieten, ja, iedere dag weer. Je wordt bijna fan ook dan toch als trainer? Ja, absoluut. Epke Zonderland is de absolute favoriet op het Europees kampioenschap in Berlijn op de rekstok. Maar Zonderland kwalificeert hem ook nog voor de finale op Bregen. De familie treffen wij vooral in die finales op een troske. Op dat stuit nog redelijk relaxed. Ja, nog wel lekker in het centje. Hartje Berlijn, dus het is nog wel even relaxed, ja. Maar de spanning begint aanst wel op erin, neem ik aan. Ja, dat is altijd wel spannend natuurlijk, die finales. Maar het is een hele mooie spanning, leuke spanning. Maar het belangrijkste voor hem, voor jou, is ik om gewoon met tegen op de toekomst, WK weer, Olympische Spelen in Londen, om die oefening, die nieuwe oefening die hij wil, te laten zien en te dwan in de finale. Maar eerst is het dus de finale op Bregen. Oké, kom op! Kom op! Hop! Oké! Ja, mooie oefening. Netjes, zoals ik ken. De oefening is goed voor zilver. Maar ik denk, als er dit helpt en dan zilver, geweldig. Super, super. Nou, het wordt nog wat, het rek. Straks het rek, ja, dat wordt prachtig. Daar moet er ik voor en daar giet er ik voor. Goud. Op rekstok is Epke Zonderland de absolute topfavoriet. Freun en concurrent Fabian Hambuchen is onder de indruk van de oefening van Epke Zonderland. What do you think of his combination, the Cassina Coleman? It's just insane, you know. It's just Epke. I learned him that crazy like he is, and well, I think he's the only one who can do this combination right now, and hopefully he will do it good tomorrow. Could you do it? No. Maar de oefening van Epke Zonderland onrek is vieren van foutleers. Nou komt de Cassina Coleman. Dit is de Cassina, maar dan volgt er een extra zwaai. En dit is de Coleman.
gaat het mis. Het goud liep het onder noos van Epke Zonderland voorbij te gaan. Herre, zit een podiumplakker überhaupt nog in Tingst? Ja, het is moeilijk te zitten. Ik weet niet hoe ze die fout beoordelen. Dus het is helemaal actie. Hij zit wel rond, heeft uitgangswaarde, maar ik weet niet wat ze eruit trekken. Dus. Maar de extreem hege uitgangswaarde van zo'n punt zo'n bezwargt de Frieske turner uiteindelijk toch nog het net meer verwachte goud. Hoe is het mogelijk? De familie die dit keer helemaal gek was. Epke Zonderland, toch goud! Ja, dat is fantastisch. Dat is super. Wat mooi dit, hè? Toch goud! Toch goud. Goud en zilver. Oh, fantastisch. Ik geloof het niet helemaal. Nou, kijk hier beneden. We zijn juist gewoon. Ja, ik geloof het niet helemaal. Zei Epke. Oh, dat zorgt voor de... Hij loopt het net. Hij loopt het net. En toch is het zo. Ja, hij krijgt hem echt omhang. Ja, fantastisch. Ongelooflijk hè, want je meent het net meer toch naar deze oefening? Nee, we hoopten brons. Ik dacht, misschien wordt er nog treden. En verdorie, hij helpt het. Dat is Geweldig. echt geweldig. Super, get it better. The gold medal. Aus de Nederland, from Netherlands, Epke Zonderland. Wat dacht jij toen de oefening klaar was? Shit. Ik had het niet durven inschatten, want het was zo'n rommeltje uiteindelijk dat ik zijn uitgangswaarde niet meer wist. En al helemaal niet kon inschatten wat de jury met de uitvoering zou doen met bepaalde elementen. Dus dat was voor mij een gok. Geen idee. Ik weet gewoon van plan om die moeilijke oefening te doen en daar ben ik wel voor gong en mijn oefening mislukte. Eigenlijk voor mijn gevoel mislukte hij gewoon. En ik heb toch volgens mij 100% uitgangswaarde turnt. Ja, ik kon echt helemaal niet inschatten wat voor Siebruk zou halen, omdat ik ben zelf bezig met oplossen, omdat die oefening net rint. Dus daar is ik een idee van hoe mooi die wie of hoe netjes. En ik hoop dat ik een podium kan halen, maar ik ben echt bang dat ik het gewoon naartoe haal. Nee. En dan is het goud. Ja, ongelooflijk. En op dit moment mag je toch nog fout gaan, maar zometeen op het WK, dan moest die oefening zo goed kennen, zo goed beheersen. Dat is inderdaad in de moeilijkste omstandigheden dat ze nog steeds kerst. Dus daar ben ik nog aan werken. Gewoon heel vaak die nieuwe combinaties maatje. En dan komt het uiteindelijk goed. Dank je. Een Europese titel is mooi, maar het gaat in 2011 maar om één ding. Kwalificatie voor de Olympische Spelen. En dat moet barren op het WK in Tokio. Het doel van bondscoach Hamada is helder. Annetje maar de Nederlandse ploeg bij de beste section. In dat geval is plaatsing nog net definitief, maar komt de ploeg in aanmerking voor een herkansing. Maar dan nog, Annetje bij de beste section is een zwieren opjeft. Anything is possible, but only my goal is to finish in top 16. That will be the main goal, top 16. Yes, at this point, so that we can go to the testing event in January 2012. We have approximately 2 weeks to prepare for the team competition. And I think that's perfect time. Not too long, not too short. Maar Juri van Gelder en Epke Zonderland telt de Nederlandse ploeg twee absolute voortoppers. Zonderland hoopt het hem op het WK in Tokio definitief te plaatsen voor de Olympische Spelen. Is het net met de ploeg, dan wel individueel op zijn favoriete onderdeel, rek. Het belangrijkste is dat ik gewoon een medaille dan haal. Ja? Dus of het 1, 12, 3 is, ja, dat vind ik eigenlijk net heel belangrijk. Ik wil gewoon die medaille halen en dan weet ik zeker dat ik naar de Olympische Spelen ken. En dan hoop ik dat we mijn team natuurlijk bij de beste sectie zitten om en een kans te hebben voor het team en gewoon te kunnen oefenen in de Olympische hal. Niet wordt onder tafel oerlitten. Deze rekstok Bigeliks is van Japanse makelij en is dezelfde die ze broeken op het WK. Oerol, dat Epke Hinnegit, daar is deze rekstok, om maar zo volle mogelijk om elkaar te wennen.
Op de dag dat Epke Zonderland hem op het WK plaatsen wil van Londen, ben wij met turncoach Tjalling van den Berg in de turnhal op het Jereveen. En Van den Berg is hoopvol en mijmert al over een eventuele wereldtitel van Zonderland. Mocht dat barren, dan wil hij er persoonlijk voor zwartje dat de turnhal op het Jereveen een oren namen krijgt. Epke Zonderland hal, vind ik. Direct. Je maakt een wereldkampioen. Sander Warpke. Die ken helemaal niet. Het is bijna hetzelfde als het Heerenveen Champions League werd. Vergelijkbaar. En hier loopt hij. Epke Zonderland. Van den Berg liep het bot mooi en als de eerste finalisten dwanden binnen met haar een oefening, kies ze rekken je op het bemoedigende commentaar van de turncoach. Niet ze kunnen turnen. Kijk, fout. Hier gaat de verkeerde kant op. Ja, hier gaat het fout. En daar is het moment. En dan is het de beurt van Epke Zonderland. Het begint in gemengde greep. Endo spreiden, hele draaiende ellegreep. Dat is goed. Ellegreep. Dan gaat het nu gebeuren. Komt de Cassina. De dubbelsalto gestrekt met hele schroef. 1. Ja, zit goed. Koolman. Ja, zit ook goed. Jezus. En hij gaat door. Hij heeft de combinatie waar iedereen van gedroomd had. Die nog nooit iemand geturnd heeft in zijn leven. Anderhalve draaiende ellegreep. Jezus, dat is niet helemaal goed, maar hij vecht door. En hier ook halve draai. Komt de Kelor 2. Ja, hij pakt hem. Jezus, hij kan doorgaan. Dat is beter dan in Berlijn in dit voorjaar. Dit is een sensationele oefening. Niets uit de beweging. Oh, dan valt hij op de rekstok. Jezus, bij dat Wat is dat jammer. Wat is dat jammer. En nou moet hij doorgaan. Maar iedereen zit hier op het puntje van zijn stoel. Want wat hier plaatsgevonden heeft aan de rekstok, dat is ongelooflijk. En hij eindigt tot stand. Maar het was net een brug te ver en hij weet dat. Daar zitten zijn ouders. Shit. Ongelooflijk. We hadden het net meer verwacht. Op de tribune. En Epke Zonderland. Ik koer bijna net meer fout. En wat gaat er dan door je heen? Dan heb je dus met zoveel... Wat betekent dit, Tjalling? Ja. Dat is een gezicht van Sjen. Dit is einde voor de rekfinale, de eerste traaien. Dit is net genoeg? Nee. Want iedereen weet wat voor spektakel dit was. Maar hier raakt hij met zijn voeten net de rekstok. En daar kan hij dus niet doorgaan. Dat is een grote tussenzwaai. En dus een grote fout. Ja. Ik ben dus nou benieuwd naar zijn plan B. Hoe hij toch naar die week Olympische Spelen wil. Dan is een meerkamp. Ja, zijn volgende plan. Ja, maar dat betekent in de ringen. Ringen, dat is het moeilijkste hier. De rest, maar zijn schouder. Brug en voltige zitten echt op wereldniveau. En vlier en sprong ging je gewoon een modale dingen deel zetten. Dat verwacht ik wel. En het moeilijkste trainingstoestel van zijn schouder is ringen. En dat moet dan al gebeuren op het test-event in Londen? In Londen. Wordt er wel een leuke snoei van je? Ik wil hier, de kist net in hanging blijven en kist ik net in klagen en zeuren. Maar het nog een kans. Dus ik heb nog steeds hoop. In 12 weken tijd maakt Epke Zonderland werk je aan een nijprogramma op de meerkamp. Om in elk geval nog kans te houden op zijn Olympische droom. Eind november op het Nederlands kampioenschap van clubteams turnt Epke Zonderland voor het eerst zo'n man werden ze meerkamp. 6 onderdelen. En hij zet iets wat onwennig uit op vlier. Het was sinds dat het in het begin wat moeizaam ging. Dan merk je dan toch dat de beenkracht winnen helemaal zoals ik het woe. En dan, als ik dan even net in het ritme zit van de salto's, dan kan ik het nog net opvangen met je extra kracht. Het is toch wel oorzaak een meerkamp turnen. En ik moet wel volle meer routine erin krijgen. En ik mijzelf zeker het gevoel de vloeroefening bijvoorbeeld instappen. De schouders van Epke Zonderland, dat hij toch altijd een soort les van had, worden zwier belesten bij het onderdeel ringen. En de vraag is dan hoe de Frieske turner verwacht het fit te blijven. Ik ken prima de belesting van Jude hebben, maar dan moet ik dus wel zorgen dat ik weer herstel krijg de dagen erna. En op die manier, als ik dan af en toe een piekbelasting erin plan, dan moet ik snel genoeg voor gaan boeken om maar op het OKT gewoon mijn goed gevoel die meerkamp in te gaan. Vooralsnog is alles nog steeds onder controle. En, schouder en rug en de knie, dat blijft af en toe wat opspelen her en der, maar nog steeds niet zorgwekkend. Londen,
Stad van de statige Tower Bridge en de verneemde Big Ben. Maar even buiten het centrum zit de ultramoderne en imposante O2 Arena. Hier op het plak deed Epke Zonderland 2 verlien WK-zilverhellen wat hij hem no pleertse voor de Olympische Spelen. Zonderland broekt de podiumtraining benammen om te wennen onder tasstijl. Die het altijd en oeral krijgt even oorsvielen. Heel soms is het hetzelfde als in de training hal, maar in dit geval ik net zo. Dus krijg even een oors? Ja, op het eerste taststel op hetzelfde, op Bregen, dat droom prima. Maar op rekstok is een groot verschil, wat ik eigenlijk bij de vluchtelementen heel goed opvang. Maar dat is dus wel nodig. Als het nou een wedstrijd zou hebben, dan maken ze toch van die lietse foutjes wat toch wel grote gevolgen kunnen hebben eigenlijk. Bij rek vooral, hè, dus heb je te maken met die rekstokspanning. Moest even aangevoeld worden en de vloer is altijd wat harder of wat zachter. En daar moet je dan je techniek een beetje op aanpassen. Maar dat komt wel goed. Boeten de sales zit de familie Zonderland te wachten. Ze hopen je tasstemming te krijgen om een pad van de laatste training bij te winnen. Maar ze moeten even geduld hebben. Intussen zet Epke de puntjes op de i bij zijn rekoefening. De wedstrijd begint morgen met zijn favoriete tasstijlen, Bregen en rek. En dat is gunstig. Ja, zeker. Ja, als ik zo mij kiezen, dan zou ik daar denk ik op willen beginnen. Want ik heb in de laatste jaren dus geen meerkamp turnd. Dus ik heb een ervaring op die orentasten te beginnen, maar wel met Bregen en rekstok. Dus dat is gewoon wat makkelijker inkomen van mij. Zal hij daar het verschil moeten maken? Ja, eigenlijk wel. Ja. En op Voltige ook, hè. Daar heeft hij niet de moeilijkste oefening, maar wel een stabiele oefening. En dat is voor een meerkamp is dat heel waardevol om daar goed doorheen te komen. Waarom naar de Gruttehal? Daar de familie nog altijd wacht. De training rint al naar de eind, maar ze komen er net in. Nee, we komen er net in, nee. Ik ben op tijd, dachten we. Nog even de voorbereiding wat te zien en de podiumtraining is vaak wel even leuk om voor de impressie en zien hoe het mij gaat. Maar nee, accreditatie verplicht, dus gewoon een burger, hè? Gewoon zelfs als familie en broer en niks? Nee, misschien wel juist net inderdaad. Dat is publiek en fans enzovoorts, familie wat buiten de deur wil houden. Dus ja goed, dan doen we het zo. De concurrentie op het test-event is dreig in te schatten. De protte toppers hebben haar al kwalificeren en er is een grut verskaat aan oren deelnemers. Zonderland hoort hem direct net met wanden. Maar we kunnen er net omheen dat de enige Nederlandse concurrent, Jeffrey Wammers, tijdelijk traind is door Gerard Speerstra, dezelfde coach die het Zonderland een skoft lien met Bruts. Maar de Lemster had er geen problemen mee. Nee, helemaal niet. Nee, wie zou omdat Jeffrey die traint in Amsterdam willen, omdat hij daar wennet. En ik ken het vanwege zijn studie net altijd naar Den Bosch reizen. Dus dan had hij geen trainer en Gerard die kwam daar wel eens langs. Dus had hij gevraagd of Gerard hem op die dag kon helpen. Nou, dat is hartstikke mooi, dat is alleen maar prima. Maar dat zal mijn wedstrijd natuurlijk net beïnvloeden. Vanzelfs hebben we ook Jeffrey Wammers vragen om een reactie. Maar Wammers hier geen tijd of misschien ook wel geen nocht om u te woord te staan. Maar Zonderland is ervan overtuigd dat er geen psychologische oorlogsviering of wat oors achter zit. Nee, natuurlijk. Wat erachter met is, het enige wat erachter zit is dat de jongen zich goed wil voorbereiden. En dat is alleen maar de klasse van hem. Het maakt het boppendot niet uit wat Wammers doet. Want als Epke Zonderland bij de beste zoontje eindigt, pakt hij het Nederlandse Olympische turnticket. Wat Wammers ook uithelpt. En de uitjoeging dat het hem slaget is grut. Zelfs al mocht hij op een van de tasstijlen een grutte flatermootje. Ik verwacht wel dat een foutje kan hebben. Dus of één grote fout, want het is natuurlijk een meerkamp. En dat is op zich als er een grote fout maken, die kans is net heel liet. Eigenlijk voor alle turners geldt dat. Maar als ik naar mezelf zeg naar de laatste weekend, dan ben ik eigenlijk net tevreden als ik een grote fout maak. Want het gaat best wel goed en de wedstrijden die ik turn, die kom ik in ieder geval terug. Zonder dat ik er echt van de toestel mee van. Dus ja, eigenlijk ik alleen maar een lekker gevoel deze arena uit als het gewoon goed gaat eigenlijk. Dat goede gevoel is er nou al bij de familie. Want lang om let krijgen ze Epke toch nog even te zien. En wie heeft die zien? Ja, jammer, echt jammer. Dat wie het morgen om zo'n uur de weekend afgedijden. En van lang wachtjen krijg je zin om wat. Op naar de lunch. Lekker eten. Ja, tot easy. En dan is het uur onbrutsend voor Epke Zonderland. Hij mag starten op zijn 2 favoriete tasstijlen, Bregen en rek. En als de familie Zonderland een plakvoen had op de tribune, gaat Epke los op de Bregen.
Het is een prima oefening en Epke Zonderland is de beste ont dat moment. En dan het rek. Het tastel dat Zonderland een topscorer nedig had als basis voor de rest van de meerkamp. Maar het gaat mis. Hij maakt het zijn oefening wel aan, maar het kost het hem haast 2 punten. Een dikke domper. Ik weet niet wat het wie. Ik heb het in de voorbereiding net gehad, maar ik heb gewoon net sterk genoeg. Ik kan er meer reden wijzen. Natuurlijk kan het een stukje zenuwen wijzen, want dan wist ik van daar moest de punten pakken. Het is dan wel een favoriet tastel, maar de druk wordt wel hoger. Misschien is dat het. Zijn Nederlandse concurrent Jeffrey Wammes doet het wel goed op rek. En ook op vlier is hij beter dan Zonderland. Het liet daar een zwargelijke blik bij broer Herre op de tribune. Jeffrey Wammes there from the Netherlands. Hij zit nog wat achter op Jeffrey, dus die onderlinge strijd heeft hij wat nadeel. Dus nou goed, ik ben heel wijd. Ik kan er van alles gebeuren natuurlijk. En het belangrijkste is gewoon dat hij die ijs had internationaal. Die Isk is een plak bij de beste Sontje en dat kind nog altijd. Want op voltige is Zonderland Wammes Bigelix 4 wooi de baas. Oké! Dik 2 punten maakt het Zonderland goed en dus kan Herre weer wat meer ontspannen. Je scoort hier wel een tijdje aardig een tijdje dus papieren zijn weer goed. En ook op ringen is Zonderland sterker als Wammes. Vervolgens landt Wammes bij sprong op de billen. En dus is het duidelijk. Zonderland is de beste Nederlander. Daar kan geen discussie over wezen. Ook eindigt hij bij de beste Sontje. Dat is natuurlijk wel positief. Omdat Jeffrey natuurlijk net een slechte meerkamper is. En dat zei heel veel als het hem verbloest. Dan zal er nog volle meerkampers dat toch ik achter meer scoren bloeien. Nog zo'n 200 dagen oont de Olympische Spelen. En Zonderland liek het wis. Maar 100% is het pas als het KNGU het officieel beslist.